Goedemorgen. Op dag 4 van de eerste bezichtiging hier in Harig. De vierde dag dat de jonge hengsten gepresenteerd worden. En graag natuurlijk een uitnodiging ontvangen om straks in januari naar het grote spektakel te gaan in Leeuwarden. De eerste staat inmiddels alweer op de straat. En dat is nummer 174. Ik wens natuurlijk iedereen heel veel succes. Zowel de organisatie, de jury, maar vooral ook zeker de trainingsstallen en de eigenaren en de fokkers. 174, Zekle H. van Rinske en Wille. Geboren op 23/2/2021. De vader is Vonger, de moeder is Hadewig. Een ster preferente prestatie Mary van Onne. En de fokker is N. den Hollander en P.J. Sijsling uit Tjerkwerd. Eigenaar is W.E. Lokhorst uit Ederveen. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,4. Zekle van Rinske en Wille. Zaait bij Vonger, moeder is Hadewig. Zaait bij Onne, de breeder is N. den Hollander en Sijsling. De owner W.E. Lokhorst Ederveen. De height of the width is 165 en een kinship van 70,4. En dan komt nummer 175 de straat op. Rousseau Renoir, JK. Geboren op 3 maart 2021. De vader is Vonger, de moeder is Namkenor, JK. Een kroonsportmerrie van Tjalbert. De fokker is J.J. Kroes uit Gersloot. En de eigenaar is Tom Venema uit Luttelgeest en Rinske Engelsma uit Oudemerdum. Hij is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Rousseau Renoir. Zaait bij Vonger. De moeder is Namke Noor JK. Crown Sportmare. Zaait bij Tjalbert. De owner is Tom Venema, Luttelgeest en Rinske Engelsma Oudemerdum. Zaait bij J.J. Kroes uit Gersloot. Height of the width is 162 en een kinship van 17,7.
En dan komt nummer 176 uit de vooropstelling de straat oplopen. Siemke van de Vijf Eiken, geboren op 28 februari 2021. De vader is Vonger, de moeder is It M, een stamboekmerrie van Ilke. De fokker-eigenaar is J. Bruinsma uit Zandhuizen. Heeft een verwantschap van 16,8 en is gemeten op 1,65 meter. De Vijf Eiken, een saait bij Vonger. De moeder is Jet M. Startboekmer van saait bij Ilke. Owner en breeder J. Bruisman Zandhuizen. De height of the win is 165 en een kinship van 16,8. En dan komt nummer 177 de baan op. Pracht van Vriesburg. Geboren op 6 mei 2021. De vader is Vonger 478 en de moeder is Doutsen van de Spokendam. Een jonge Johannes. De fokker is W.P. Elzinga en Anja Roos uit Nijenholtpaarden en de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Pracht is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Vriesburg saait bij Vonger. De moeder is Duitsen van Spokendam. De staarmeier saait bij Johannes. De owner is J. Kleinstra Groningen. De breeder W.P. Elzinga en A.J. Roos uit Nijenholtpaarden. De height of the win is 163 en een kinship from 80,1.
En dan komt inmiddels nummer 178 richting de straat. Siep van de Poortershoek, geboren op 16 maart 2021. De vader is Johannes 484. De moeder is Lotte H., een stermerrie van Beert. De fokker is JD Speelpenning en AJ Speelpenning Rijtenbach uit Rokanje. En de eigenaar is DG Speelpenning uit Rokanje. De hengst heeft een verwantschap van 18,6 en is gemeten op 1,60 meter. Nummer 178, Johannes keer Beert. Hoek, side bij Johannes. De moeder is Lotte H., een staarmer, side bij Beert. De breeder is JD Speelpenning en AJ Speelpenning Rijtenbach uit Rokanje. De owner DG Speelpenning uit Rokanje. The height of the width is 160 and a kinship from 18,6. En dan komt er richting de straat Rink van de Poesterwaai. Geboren op 18 februari 2021. De vader is Wieboud. Dat is natuurlijk leuk om te zien. Dat zijn de hengsten, die krijgen we vandaag ook erbij. Die dit jaar de eerste lichting laten zien. En dat is natuurlijk altijd weer spannend voor iedereen. Hoe zijn de Wiebouds ontwikkeld vanaf het veulen zijn? Dus dat gaan we vandaag zien. Moeder Lieke Francine K., een AAA stermerrie van Reinder. En de fokker is I. Hoekstra uit Surhuizen. Eigenaar Age Okkema, Siggerswoude. Verwantschap van 17,2 en hij is gemeten op 1,67 meter. Rink van de Poesterwaai. Zij bij Wieboud, 511. De moeder is Lieke Francine K. Star AAA. Zij bij Reinder. De owner is Age Okkema Siggerswoude en de fokker is I. Hoekstra. Of de breeder is I. Hoekstra uit Surhuizen. Gemeten op 1 meter. De height of the width is 167 en een kinship van 17,2.
En dan krijgen we nummer 180 op de straat. Richard uit de Westereen. Geboren op 16 maart 2021. De vader is Wieboud 511. En de moeder is Vicky van Stallinde, een ster Merrie van Wikke. Fokker en eigenaar is AFPW Kamminga uit de Westereen. Richard heeft een verwantschap van 16,9 en is gemeten op 1,61 meter. Richard uit de Westereen. Zaait bij Wieboud. De moeder is Vicky van Stallinde. De stamer zaait bij Wikke. Owner en breeder Kamminga de Westereen. De height of the width is 161 en een kinship van 16,9. Dan krijgen we nummer 181, Gjalt. Sport. Geboren op 5 maart 2018. De vader is Bene, 476 en de moeder is Hinke Trude, een ster Merrie uit Maurits. De fokker is en Leijendekker uit Witmarsum en de eigenaar is Pieter Okkema uit Witmarsum. Gjalt is gemeten op 1,68 en heeft een verwantschap van 17,6. Nummer 181 op de straat Gjalt, Bene keer Maurits. Gjalt zaait bij Bene, de moeder is Hinke Trude, een staarmer zaait bij Maurits. De owner is Pieter Okkema uit Witmarsum en de breeder en Leijendekker uit Witmarsum. De height of the width is 17,6 en de height of the width is 68 en de kinship van 17,6.
En dan stapt inmiddels alweer nummer 182 richting de baan. Makker SR, geboren op 19 juli 2020. De vader is Epke 474 en de moeder is Dagmar SR, een stermerrie uit Maurus. Fokker-eigenaar Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. Makker is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 17,8. Makker SR, side bij Epke. De moeder is Dagmar SR, staan side bij Maurus. Owner en breeder Sjoerd Ruiter, Nijbeets. The height of the width is 168 and a kinship from 17,8. Dan krijgen we alweer nummer 183. Rijn Namke van de Asbroek Staten. Geboren op 5 mei 2021. De vader is Fonger 478 en de moeder is Namke van Stoks. Een stemmerrie uit Beert. De fokker is Evelien ten Asbroek uit Westerschelling. En de eigenaren zijn H. Eppinga uit Oudemedem en J. Schaap uit Broek. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,6. Rijn Namke van Asbroekstaten, side bij Fonger. De moeder is Namke van Stoks. De starmer side bij Beert. De owner is J.H. Eppinga, Oudemedem en J. Schaap Broek. De breeder Evelien ten Asbroek, Westerschelling. The height of the width 165 and a kinship from 17,6.
Nummer 184 laat nog even op zich wachten. Inmiddels stapt nummer 185 richting de straat. En dan komt hij de straat op. Rinke van Koenraad. Geboren op 10 mei 2021. De vader van Rinke is Marcus 491. De moeder is Hilke van Oostenburg, een stemmerrie uit Tjerk. De fokker is PJT Koenders uit Dronten en de eigenaar is H. Eppinga uit Oudemirdum. De hengst heeft een verwantschap van 18,3 en een stokmaat van 1,60. ...185 Rinke van de Koenraad, side bij Marcus. De moeder is Hilke van Oostenburg. De stamer side bij Tjerk. De owner is H. Ebbinga Oudemirdum. De breeder PJT Koenders uit Dronten. De height of the width is 160 en a kinship from 80.3. En na 185 komt nummer 186, Roan T. Roan T, nummer 186 komt de straat op uit stam 2. Geboren op 25/3/2021. De vader van deze hengst is Wieboud 511. En de moeder is Fiona T. Een kroon AA sportmerrie van Andries. Fokker-eigenaar H. Tuinstra uit Noordwijk, Groningen. Een schofthoogte van 1,67 en een verwantschap van 17%. Nummer 186 op de straat, Roan T. Wieboud keer Andries. ...186, Roan T. Side bij Wieboud. De moeder is Fiona T. Een crown mare van side bij Andries. Owner en breeder H. Tuinstra, Noordwijk, Groningen. De height of the width is 167 en een kinship van 70%.
En dan komt nummer 187 de straat op. Ritske van Oost-Rijn. Geboren op 1 april 2021. De vader is Wieboud 511. De moeder is Saapke van Mitsheide, een stemmerrie van Rindert. Fokker en eigenaar is T. Langehout Bos uit Wilsrip. Hij heeft een verwantschap van 17,2 en is gemeten op 1,59 meter. Nummer 187, Wieboud keer Rindert. Ritske van Oost-Rijn. Zaait bij Wieboud. De moeder is Saapke van de Mitsheide. Zaait bij Rindert. Owner en breeder Langhoutbos uit Wielsrip. De height of the width is 159 en een kinship van 17,2. Dan komt nummer 188, Quinn van de Vallei. De straat op, komt er stam 8. Geboren op 24 maart 2021. De vader is Epke 474. En de moeder is Gunda van de Leegmoor. Een stemmerie van Hinne. Fokker-eigenaar M. Ponne uit Katlijk. Hij is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,9. ...188, Quinn van de Vallei. Zaait bij Epke, de moeder is Gonda van de Leegmoor. Stame zaait bij Hinne. Owner en breeder M. Ponne uit Katlijk. De height of the width is 165 en een kinship from 17,9.
189 en 190 zijn niet aanwezig. Dan gaan we door naar 191. Storm van de Reza Hoeve. Geboren op 21 mei 2021. De vader is Marcus, de moeder is Ilke, een stermerrie van Velle. Fokker-eigenaar R. Rastad uit Leeuwarden. Heeft een verwantschap van 18,3 en is gemeten op 1,64 meter. Storm van de Reza Hoeve. Saait bij Marcus. De moeder is Ilke. Saait bij Velle. Owner en breeder R. Rastad uit Leeuwarden. De height of the width is 164 en een kinship van 80.3. En dat was de presentatie van nummer 191. En dan gaan we door met nummer 192. 192 komt nu de straat op. Picasso van Maarsensveen. Komt uit stam 2. Geboren op 10 april 2021. De vader is Menne 496 en de moeder is Sierda Chalina AB, een stermerrie van Alwin. Fokker-eigenaar G. Schalkwijk Algera uit Maarsen. Is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,1. Picasso van Maarsensveen. Zaait bij Menne. De moeder is Sierda Chalina AB. Star zaait bij Alwin. Owner en breeder G. Schalkwijk Algera uit Maarsen. The height of the width is 160 en a kinship from 80.1.
En dan krijgen we nummer 193, Rink van Oosterrijn. Op de straat. Geboren op 31 maart 2021. De vader is Wieboud 511. En de moeder is Jijske van Oosterrijn, een stermerrie van Tjalle. Fokker-eigenaar T.J. Langhout, Bos uit Wielschrip. Is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,3. Zijt bij Wieboud. De moeder is Jijske van Oosterrijn, Starmare, zijt bij Tjalle. De owner en breeder T.J. Langhout, Bos uit Wielschrip. De height of the width is 162 en een kinship van 70,3. En dat was de presentatie van nummer 193. En dan gaan we door met nummer 194. En die staat ook alweer klaar voor de straat. En zo loopt het deze ochtend weer geweldig mooi door. 194, Rinse van het Rooske. 2 april 2021 geboren. En de vader is Wieboud. De moeder is Joy R.S. van Top en Twel. Een stermerrie van Beert. Fokker-eigenaar Rozema uit Koosterstille. Heeft een schofthoogte van 1,69 meter en een verwantschap van 17,7. Die voor Rinse van het Rooske. Zijt bij Wieboud. De moeder is Joy R.S. van Top en Twel. Staan met zijt bij Beert. Owner en breeder Rozema Koosterstille. De height of the width is 169 en een kinship van 17,9.
En dan gaan we alweer naar de nummer 195, Rindert AL. Staat inmiddels voor de straat en komt nu de straat op. Rindert AL, nummer 195. Dat is ook weer een nieuwe lichting. De vader is Boet, 516. En de moeder is Anke Ster. En de nazaat van Hessel. De fokker is A. Leijendekker uit Witmarsum. En de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. Rindert heeft een stokmaat van 1,61 en heeft een verwantschap van 18,1. $195 Rindert AL, side by Boet. De dam is side by Hessel. De owner is J. Kleinstra uit Groningen. De breeder A. Leijendekker uit Witmarsum. The height of the width is 161 and a kinship from 80.1. En dan hebben we alweer nummer 196, Ruben Utelenen. Op de straat, 17 april 2021 geboren. De vader van Ruben is Jurre en de moeder is Ulkje Utelenen, een stermerrie van Andries. Fokker-eigenaar A. Mandenmaker en E.R. Hettinga uit Doinga. 1,62 meter gemeten en een verwantschap van 17,9. Ruben Utelenen. Side bij Jurre. De moeder is Ulkje. Side bij Andries. Owner en breeder A. Mandenmaker. E.R. Hettinga uit Doniaga. The height of the width is 162. En a kinship van 17,9.
En dan krijgen we nummer 197 in de baan. Nummer 197, Roman van Melman. Geboren op 26 april 2021. De vader is Jurre 495 en de moeder is Bobby Ulkje van Up To Date. Een ster sportmerrie van Johannes. Fokker-eigenaar is J. Melman uit Amsterdam. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,5. ...197. Roman van Melman. Side bij Jurre. De moeder is Bobby Ulkje van Up To Date. De star sportmare side bij Johannes. Owner en breeder J. Melman Amsterdam. The height of the width is 160 and a kinship from 80.5. En dan komt inmiddels nummer 198 de baan in, de straat op. Philip van der Sterrenhof, geboren op 6 juni 2021. De vader is Marcus 491 en de moeder is Pietertje van der Sterrenhof, een stermerrie van Alwin. Fokker-eigenaar HP Alink uit Beuningen. Philip is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 18,4. Philip van der Sterrenhof, side bij Marcus. De moeder is Pietertje van der Sterrenhof, een starmare side bij Alwin. Owner en breeder HP Alink Beuningen. The height of the width is 167 and a kinship from 18.4.
En dat was de presentatie van nummer 198. Dan gaan we naar nummer 199. ...199 komt richting de straat. Is er bijna. Hij stapt nu de straat op. 199. Piet van Goltseehof. Geboren op 29 juni 2021. De vader is Waander 512. En de moeder is Djoeke van Kippenburg. Een kroon dubbel A-merrie van Marcus. Fokker en eigenaar zijn Christian en Angelica Mangwert uit Nauders, Oostenrijk. Hij is gemeten op 1,63 meter en hij heeft een verwantschap van 17,9. Nummer 99, Piet van Goltseehof. Zij bij Waander. De moeder is Djoeke van Kippenburg. Een Crown Double A mare. Zij bij Marcus. Owner en breeder Christian en Angelica Mangwert uit Nauders. The height of the width is 163 and a kinship from 17,9. En Hengst Waander laat natuurlijk dit jaar ook zijn eerste lichting zien bij deze jonge hengsten. En dat was de presentatie van nummer 199. Krijgen we nummer 200 in de baan. Siebout AR, geboren op 9 april 2021. De vader is Wieboud 511, de moeder is Meinau van de Homar. Een ster dubbel A-merrie van Tjalle. Fokker-eigenaar Age Okkema en de familie R.S. Visser uit Burdaard. Hij is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 17,1. Nummer 200, Siebout AR. Zaaid bij Wieboud. De moeder is Meino van Homar. We staan met Zaaid bij Tjalle. Owner en breeder Age Okkema in de family R.S. Visser uit Burdaard. The height of the width is 167 and a kinship from 17,1.
En dan gaan we inmiddels naar 201. En als u het goed begrijpt is 202 afgemeld, dacht ik. Dan is 201 de laatste van deze ochtend op de straat. Popke van der Hoven. Geboren op 1 april 2021. De vader van Popke is Wieboud, 511. En de moeder is Lieske van der Welle. De preferente prestatie, Mary van Jasper. De fokker is El Bierma van der Velde, uit Dongjum. En de eigenaar is Pieter Okkema uit Witmarsum. De hengst heeft een verwantschap van 17,1 en is gemeten op 1,62 meter. Zaaid bij Wieboud. De moeder is Lieske van der Welle. Een preferent prestatie meer zaaid bij Jasper. De owner is Pieter Okkema uit Witmarsum. En de breeder is El Bierma van der Velde. The height of the width is 162 en de kinship from 70.1. Dat was de presentatie van nummer 201 en ook de laatste van deze 4 groepen op de straat. We gaan even een kleine pauze houden. Het is nu 10:45 geweest. Wij gaan om 10:50 uiterlijk weer starten. Dus over dik een kwartier gaan we weer starten. 10:50 starten we weer.
En inmiddels is het 10:30 geweest. Of is het 10:30 en gaan we starten met nummer 174. Zekele H. van Rinsk en Wille. Ze komt uit stam 38, is geboren op 23 februari 2021. De vader is Vonger 478 en de moeder is Hadewig, ster preferent prestatie van Onne. De fokker is Enden Hollander en P.J. Sijsling uit Tjerkwerd. En de eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Hij is gemeten deze ochtend op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,4. Fouke en de model AA Mary Rafael van der Olde met de motor komen uit dezelfde moeder. Nummer 174, Vonger keer Onne. Hiervoor Zekele H. van Rinsk en Wille. Zijt bij Vonger, de moeder is Hadewig, staat prestatie. Zijt bij Onne. De owner is Willem Lokhorst Ederveen. De breeder en den Hollander Sijsling Tjerkwerd. De height of the width is 165 en de kinship van 70,4. En dat was de presentatie van nummer 174. Gaan we naar nummer 175. Rousseau Noir JK. Komt uit stam 50. Is geboren op 3 maart 2021. De vader van de hengst is Vonger 478. En de moeder komt uit de sterk fokkende Namke-lijn. Namke Noor JK, een kroonsportmerrie van Tjalbert. Als we dan verderop in de lijn kijken, dan zien we natuurlijk de bekende Lutke Pijnjenlijn uit stam 50. Met daarvoor Namke. De fokker is J.J. Kroes uit Gersloot. En de eigenaar is Tom Vinnema Luttelgees en Rinske Engelsma uit Oude Mirdum. De hengst is gemeten deze ochtend op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,7.
Renoir JK. Side by Vonger. De moeder is Namke Noor JK. De Crown Sportmare side by Tjaubert. De owner is Tom Vinnema, Luttelgeest en Rinske Engelsma Oude Mirdum. En de breeder is J.J. Kroes uit Gersloot. The height of the width is 162 and a kinship from 17.7. En dat was de presentatie van nummer 175. En gaan we door met nummer 176. Siemke van de Vijf Eiken, geboren op 28 februari 2021. De vader is Vonger 478. En de moeder is Jet M, stamboekmerrie van Ilke. En de fokker-eigenaar J. Bruinsma uit Zandhuizen. De Ster Sport Elite Merrie AA Merrie Geke van de Bijema-Staten. De nazaat van Beert komt ook uit deze moederlijn. Is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 16,8. Siemke van de Vijf Eiken, side bij Vonger. De moeder is Jet M. De stadboekmare side bij Ilke. Owner en breeder J. Bruinsma Zandhuizen. The height of the width is 165 and a kinship from 16,8.
En dan krijgen we Pracht van Vriesburg in de baan. Geboren op 6 mei 2021. De vader is Vonger, 478. En de moeder is Duitsen van de Spokendam. Een stemmerie van Johannes. De fokker is W.P. Elzinga en A.J. Roos uit Nijenhoogpade. En de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. De hengst heeft een verwantschap van 18,1 en is gemeten vandaag op 1,63 meter. Grootmoeder Twarres van Spokendam. Kroon sportpreferent en is preferent geworden op de eerste 4 nakomelingen. Verderop zien we natuurlijk in deze lijn de stam van Oosterbaan terug van Sinara. Van Pracht van Vriesburg, Said bij Vonger. De moeder is Duitsen van de Spokendam. We staan met Said bij Johannes. De owner is J. Kleinstra Groningen. De breeder W.P. Elzinga en Anja Roos Nijenhoogpade. De height of the width is 163 en a kinship from 80.1. En dan krijgen we weer in de baan nummer 178, Siep van de Poortershoek. Siep is een jonge Johannes. De moeder is Lotte H., stermerrie van Beert. De fokker is JD Speelpenning en AJ Speelpenning Rijtenbach uit Rokanje. De eigenaar is DG Speelpenning uit Rokanje. De hengst heeft een verwantschap van 18,6 en een schofthoogte van 1,60 meter. En de oud-kampioen van het Friese paard Zuid-Nederland, Silke. Sterpreferent prestatie. Een jonge Teunis komt ook uit dezezelfde moederlijn.
48, Siep van der Poortershoek, side bij Johannes. De mother is Lotte H. Side bij Beert. De owner is DG Speelpenning Rokanje. En de breeder is JD Speelpenning en AJ Speelpenning Rijtenbach uit Rokanje. De height of the width is 160 en een kinship van 80.6. ...179, Rink van de Poesterwaai. Geboren op 18 februari 2021. De vader van deze hengst is Wieboud 511. En de moeder is Lieke Francine K. Een ster triple A-merrie van Reinder. En de stamboekhengst Nano 372 komt ook uit dezezelfde moederlijn. De fokker is I. Hoekstra uit Surhuizum. En de eigenaar is Jimte Okkema uit Siggerswoude. De hengst is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 17,2. Rink van de Poesterwaai. Zij bij Wieboud. De moeder is Lieke Francine K. Star triple E. Zij bij Reinder. De owner is Jimte Okkema. Siggerswoude en de breeder is I. Hoekstra uit Surhuizum. De height of the width is 167 en een kinship van 17,2.
En dan krijgen we nummer 180 in de baan. Richard uit de Westerheen. Komt uit stam 40. Is geboren op 16 maart 2021. De vader is Wieboud 511. En de moeder is Vicky van Stal-Linde. Een stemmerrie uit Wikke. Als we dan verderop in de lijn kijken, dan zien we de van Unia Statenlijn. Dat is ook de lijn waar de hengst Djoert uitkomt. Fokker-eigenaar is AFPV Kamminga uit de Westerheen. Is gemeten op 1,61 meter en heeft een verwantschap van 16,9. Nummer 180, Richard Wieboud keer Wikke. Zijt bij Wieboud. De moeder is Vicky van Stal-Linde. Dus daarmee zijt bij Wikke. Owner en breeder AFPV Kamminga de Westerheen. The height of the width is 161 and the kinship from 16.9. Nummer 180, eerst maar even tot rust brengen, is zo niet te beoordelen. Nou, we gaan hem straks eerst nog proberen. Dan beslissen we als hij naar de nakeuring gaat. ...180. Gaan we straks nog even een keer weer proberen. En hij is wat... Hij vindt het allemaal wat spannend en wat onstuimig. Dus hij krijgt straks nog even een kans. Hopelijk dat hij dan even iets rustiger is. En dan hebben we inmiddels alweer de eerste groep klaar en krijgen we die in stap rond. We beginnen er bij 174. En dan tot en met 179. Krijgen we de hengsten in de baan. De eerste groep vanochtend. In de kooi hebben we losgehad en gaan nu rondstappen. De jury zal in het midden van de kooi plaatsnemen. Zal ze nog eens even bekijken in stap en intypen. En daarna dan zal de heer Bersma de uitslag geven.
Goedemorgen, onze eerste groep op de donderdag. Ik begin met nummer 174, wordt ster en gaat door. Nummer 175, wordt ster en gaat door. Nummer 176, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Wat stijl in het schouder. Voldoende sterk op de bovenlijn, misschien ietsje strak op een lendenpartij. Kruis is voldoende van lengte. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. Heeft wat platte hoeven. Zou wat meer versenen daarin mogen hebben. En is wat week gecoat. De stap is voldoende ruim, maar zou daarin wat meer tact mogen hebben. Het draf is wat in een hoog ritme en zou meer te dragen mogen komen. In galop blijft hij wat neerwaarts en is hij voldoende ruim gesprongen. Wordt geen ster en gaat ook niet door. Nummer 177, paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft voldoende halslengte met daar een lichte onderhals. Is wat stijl in het schouder. Heeft ook een voldoende sterke rug. Ook ietsje strak op die lendenpartij. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard is licht sabelbenig. En zou iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. De stap is voldoende ruim, maar zou daarin wat taktmatiger mogen zijn. De draf is voldoende opwaarts, voldoende buiging. Ook daar mag hij iets meer te dragen komen. De galop is voldoende opwaarts en ook voldoende ruim gesprongen. Wordt vandaag ook geen ster en gaat ook niet door. Nummer 178, een paard met voldoende rastype. Zou wat edeler in het hoofd kunnen zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat in stap wat kort is en ook daar wat meer tact in mag hebben. De draf is wel voldoende opwaarts. Heeft hij ook goede buiging in het achterbeen. In galop blijft hij ook wat kort en zou hij wat opwaartser mogen galopperen. Wordt vandaag ook geen ster en ook niet door. Nummer 179 wordt ster en gaat door. Dankjewel voor het uitleg, Piet. En dag 4, vandaag donderdag beginnen we in de eerste groep met 4 doorverwijzingen. Nummer 174, 175 en 179. Deze 3 gaan door naar Leeuwarden. Naar de tweede bezichtiging. $75,179 goes to the second viewing in Leeuwarden. Nummer 181 komt binnenstappen, Gjalt Sport.
Geboren op 5 maart 2018. Komt uit stam 25. De vader is Bene 476. En de moeder is Hinke Trude, een stemmerrie van Maurits. De fokker is N. Leijendekker uit Witmarsum en de eigenaar is Pieter Okkema uit Witmarsum. Gjalt is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 17,6. De stamboekhengsten Jurre en Gosse komen uit dezelfde moederlijn als deze hengst. $181 Gjalt. Side bij Bene, de moeder is Hinke Trude, een staarmens side bij Maurits. De owner is Pieter Okkema uit Witmarsum en de breeder en Leijendekker Witmarsum. The height of the width is 168 and the kinship from 17,6. $182 komt binnenstappen. Makker RSR. Geboren op 19 juli 2020. Komt uit stam 50. De vader is Epke 474. De moeder is Dagmar SR, een stemmerrie van Maurits. Een halfbroer van deze hengst. Fouke SR werd al eens aangewezen voor de voorrijdagen. De fokker en eigenaar is Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. De hengst is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 17,8. 182 Epke keer Maurits. $182 Makker SR. Side bij Epke. De moeder is Dagmar SR. Een stame side bij Maurits. Owner en breeder SJ Ruiter uit Nijbeets.
The height of the width is 168 and the kinship from 17.8. En inmiddels komt nummer 183 binnenstappen. Rijn Namke van Asbroekstaten. Geboren op 5 mei 2021, komt uit stam 24. De vader is Vonger 478. En de moeder is Namke van Stoks, een stemmerrie van Beert. En dit veulen werd kampioen hengstveulens op de Fokdag. Het Friese paard van Wolvenga. En een halfbroer ervan, Krekwak Wouw, werd vorig jaar aangewezen voor de voorrijdagen. Hij is een eigendom van H. Eppinga, Oude Meerdum en J. Schaapbroek. En de fokker is Evelien ten Asbroek uit West-Terschelling. De hengst is gemeten op 1,65 en heeft een verwantschap van 17,6. Rijn Namke van Asbroekstaten zaait bij Vonger. De moeder is Namke van Stoks. De staarmeer zaait bij Beert. De owner is H. Eppinga, Oude Middem en J. Schaapbroek. En de breeder Evelien ten Asbroek uit West-Terschelling. The height of the width is 165 and a kinship from 17.6.
185. Rinke van het Koenraad. Geboren op 10 mei 2021. Komt uit stam 28. De vader is Marcus 491. De moeder is Hulkje van Oostenburg, een stermerrie van Tjerk. De fokker is P.T.J. Koenders uit Dronten. En de eigenaar is Hendrik Ebbinga uit Oudemirdum. Hij is gemeten op 1,60 meter. En heeft een verwantschap van 18,3. Ook de stamboekhengst Ilke 382 komt uit dezezelfde lijn. En ook de stamboekhengst Menne 496 komt bij deze merrielijn. ...185, Rinke van Koenraad, side bij Marcus. De moeder is Hulke van Oostenburg, een staarmer side bij Tjerk. De owner is H. Eppinga Oudemirdum en de breeder P.J.T.J. Koenders uit Dronten. De height of the winners 160 en a kinship from 80.3. Dat was nummer 185. Dan gaan we door naar nummer 186, Rohan T. Komt uit stam 2. Is geboren op 25 maart 2021. De vader is Wieboud 511. En de moeder is Fiona T. Een kroon dubbel A-merrie van Andries. Fokker-eigenaar is H. Tuinstra uit Noordwijk, Groningen. Heeft een verwantschap van 17% en is gemeten op 1,67 meter. ...186, Rohan T. Side bij Wieboud. De moeder is Fiona T. De Crown Double A Mare side bij Andries. Owner en breeder H. Tuinstra, Noordwijk. The height of the winners 167. En a kinship from 17%.
Ook deze zien we straks weer terug. Dit is niet te beoordelen. Nummer 187 komt binnenstappen. Ritske van de Oosterrijn. Geboren op 1 april 2021, komt uit stam 99. De vader is Wieboud 511. En de moeder is Saapke van Mitsheide. Een stemmerie van Rindert. De kampioenen dit jaar in Groningen-Drenthe, Sanny, nooit gedacht. De jonge Ulbrand komt uit dezezelfde moederlijn. Evenals de model Sportmerries, Hanna uit Amen en Emma uit Amen. Hij is gefokt in een eigendom van T. Langhout-Bos uit Wielstrip. En hij heeft een verwantschap van 17,2 en is gemeten op 1,59 meter. Nummer 187, Wieboud keer Rindert. Zijt bij Wieboud, de moeder is Saapke van de Mitsheide. We staan met Sjait bij Rindert. Owner en breeder Langhout-Bos uit Wielstrip. De huidige weer is 1,559 en een kinship van 70,2. Ook deze zien we straks even terug, even tot rust brengen. Is ook niet te beoordelen.
Dan hebben we deze groep weer gehad. Krijgen we de paarden die over zijn gebleven weer in de ring. Piet, als ik het goed begrijp, krijgen ze dan straks aan het einde van de laatste groep weer in de kooi? Ja. Dus als we straks klaar zijn met de kooi, willen we graag deze hengsten nog weer even zien. Dan hebben we de 4 terug in de baan. De jury zal weer plaatsnemen midden in de kooi. En dan gaan we afwachten wat het oordeel is over deze hengsten. En zoals we net gezien hebben, we krijgen er een paar straks. We krijgen hiernaast nog 2 groepen. En daarna zien we die andere hengsten nog weer even terug in de kooi.
groep is even wat kleiner geworden. We zien die andere 3 hengsten, als ze tot rust zijn gekomen, in de laatste groep terug in de kooi. Dan krijgen we nu nummer 181. Deze wordt ster en gaat door. Nummer 182, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange hals die ietsje diep uit de borst komt. Heeft een voldoende sterke bovenlijn. Kruislendenpartij zou ietsje sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is lang, maar ietsje hellend. Paard zou wat meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. Paard wat voldoende ruim stapt, mag daar iets meer lichaamsgebruik in hebben. De draf is ruim. Daarin blijft hij wat neerwaarts en zou je wat meer ruggebruik mogen hebben. In galop is hij voldoende ruim, maar ook in die gang blijft hij ietsje neerwaarts. Paard wordt vandaag geen ster en gaat ook niet door. Nummer 183 wordt ster en gaat door. Nummer 185, een paard met een edelhoofd. Heeft ook een verticale hals met een lichte onderhals. Heeft bij een schuinschouder ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Paard zou wat correcter in het voorbeen mogen zijn. De stap is wat kort en zou daar ook iets meer tact in mogen hebben. In draf is hij opwaarts, heeft hij veel souplesse. In galop is hij ook opwaarts, heeft hij ook een goede sprong over zich. Maar vanwege beperking in de stap en beenwerk wordt hij niet ster en gaat hij niet door. Dus de nummers 181 en 183 zijn door. 181 en 183 gaan door. ...181 Gjalt de Benen keer Maurits van Pieter Okkema. En 183 Rijn Namke van Asbroek, Brok, Staten. De Vonger keer Beert van Eppinga Schaap gaat door. Dan gaan we weer verder met de volgende groep. Startend bij nummer 188 als het goed is. Nummer 188, Quing van de Vallei.
Geboren op 24 maart 2021, komt uit stam 8. De vader is Epke, de moeder is Gunda van der Leegmoor, de stemmerrie van Hinne. Fokker-eigenaar is M. Ponne uit Katlijk. Quinn is gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 17,9. De stamboekhengsten Sierk 326 en Tiede 501 komen uit dezelfde moederlijn. Nummer 188, Epke keer Hinne. ...188, Quinn van de Vallei. Zaaien bij Epke, de moeder is Gunda van der Leegmoor. Stamer zaaien bij Hinne. Owner en breeder M. Ponne uit Katlijk. The height of the weathers 165 and a kinship from 17,9. ...189 en 190 zijn afwezig. Dan gaan we naar nummer 191. Storm van de Rezahoeve.
geboren op 21 mei 2021. Komt uit stam 1. En de vader van Storm is Marcus 491. De moeder is Ilke, een stemmerrie van Velle. De fokker-eigenaar is R. Rastad uit Leeuwarden. Hij heeft een schofthoogte van 1,64 meter en een verwantschap van 18,3. ...191. Storm van de Rezahoeve. Side bij Marcus. De moeder is Ilke. De Starmer side bij Velle. De owner en breeder R. Rastad uit Leeuwarden. De height of the wind is 164. En een kinship van 18,3. ...192 komt binnenstappen Picasso van Maarsensveen. Komt uit stam 2. Geboren op 10 april 2021. De vader van Picasso is Menne 496. De moeder is Sierda Chalina AB, ster dubbele A-merrie van Alwin. De fokker-eigenaar is G. Schalkwijk, Algra uit Maarsen. Heeft een schofthoogte van 1,60 meter en een verwantschap van 18,1. De halfbroer van deze is een Nero van Maarsensveen, een jonge teun, en die liep afgelopen jaar mee in het Centraal Onderzoek.
Nummer 192, Picasso, Menne keer Alwin. '92, Picasso van Maartensveen. Side by Menne, de modder is Sira, Chalina AB. De staarmer, side by Alwin. Owner en breeder G. Schalkwijk, Algera, Maarsen. The height of the winners 160 and a kinship from 80.1. Nummer 193, Rienk van Oosterijn. Geboren op 31 maart 2021. Komt uit stam 128. De vader is Wieboud 511. En de moeder is Jijtske van Oosterijn, een stermerrie van Tjalle. Fokker-eigenaar is Langhoutbos uit Jelstrip. Is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,3. De halfzus van deze hengst, Lieke van Oosterijn, de jonge Ulbrand, werd in 2021 reservekampioen van de Twenters op de centrale keuring.
193 Rink van Oosterijn. Zijt bij Wieboud. De moeder is Jijtske van Oosterijn. Stamer zijt bij Tjalle. Owner en breeder Langhoutbos uit de Velstrip. De heiligste weer is 162. En een verwantschap of een kinship van 70.3. En dan komt nummer 194 binnenstappen. Rinze van het Rooske. Geboren op 2 april 2021. Komt uit stam 25. En de vader van deze hengst is Wieboud 511. De moeder is Joy RS van Tobbentwel. Een stemmer uit Beert. Fokker-eigenaar is Rozema uit Kloostertille. Hij is gemeten op 1,69 meter en een verwantschap van 17,7. Een hengst die uit de sterk fokkende Vesta-lijn komt. ...194, Rinze van de Rooske.
side bij Wieboud. De mother is Joy RS van Top & 12. De star mare side bij Beert. Owner en breeder Rosema Klooster Tille. The height of the weight is 169 and a kinship from 70.7. En dat was weer de laatste in deze groep 3 vanochtend. Hierna nog 1 groep, aangevuld met de hengsten die vanmorgen wat onstuimig in de kooi waren. Maar eerst gaan we kijken wat aangewezen wordt uit deze groep 3 vanochtend in de kooi. Blijf er allemaal weer door. Throw the getting in.
Nummer 188, een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is ietsje steil. Paard zou in de rug en vooral de lendenpartij sterker moeten zijn. Het kruis is wat hellend en wel voldoende van lengte. Ook in het voorbeen zou je de paard wat meer lengte willen zien. Paard stapt voldoende ruim en goed door het lichaam. In draf is hij voldoende opwaarts, legt het voorbeen dan goed uit, maar achter komt hij niet te dragen. In galop is hij ook voldoende opwaarts, maar mist daarin wat souplesse en ook wat ruimte. Paard wordt vandaag geen ster en gaat ook niet door. Nummer 192, een paard wat voldoende edel in het hoofd is. 91, sorry. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft een hals die verticaal geplaatst is, schuin schouder, ook in de bovenlijn voldoende sterk. Ietsje strak op een lendenpartij, kruis is ietsje hellend. Paard wat in stap wat kort is en mist daar ook wat tact in. In draf is hij voldoende opwaarts, maar blijft hij wat strak in de bovenlijn en komt hij niet te dragen. In galop mist hij wat souplesse, is hij wel voldoende ruim. Gaat niet door en wordt ook geen ster. Dan hebben we nu nummer 192. Paard wat voldoende edel in het hoofd is. Ietsje horizontaal is een hals. Heeft ook een schouder wat goed van ligging is. Ietsje kort in het schouder. De bovenlijn is voldoende sterk. Kruis is wat hellend. En in de beenstanden zou je het paard, vooral in het voorbeen, zou je wat correcter in het voorbeen mogen zijn. En ook wat droger en harder in de sprongen. Maar het paard stapt goed en ruim door het lichaam. In draf heeft hij veel souplesse en draaft hij makkelijk door zijn lijf. Is hij goed gedragen. In galop blijft hij licht neerwaarts. Paard wordt vandaag wel ster, maar gaat niet door vanwege de kwaliteit benen. Nummer 193. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn zou je het paard wat sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte, maar wel wat hellend. De stap is kort en wat beperkt. Zou daar ook meer lichaamsgebruik in moeten hebben. In draf is hij opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeengebruik. Galop is ook opwaarts, goed ruim gesprongen. Maar vanwege stap geen ster en niet door. Nummer 194 wordt vandaag ster en gaat door. Het resultaat van groep 3 dus 192 ster en niet door naar Leeuwarden en 194 ster en door naar de tweede bezichtiging in Leeuwarden.
nummer 195. Groep 4 in de kooi vanochtend. We liggen mooi iets voor op het schema. Maar we krijgen natuurlijk straks nog een paar hengsten aan het einde van deze groep die nog even terug moeten komen. 195 Rindert AL, komt uit stam 25, is geboren op 10 maart 2021. De vader van deze hengst is Boet 516. En de moeder is Anke Ster. De moedersvader is Hessel 480. De fokker is A. Leijendekker uit Witmarsum en de eigenaar is J. Kleinstra uit Groningen. De rinder is gemeten op 1,61 meter en een verwantschap van 18,1. De hengsten Jurre en Gosse komen ook uit deze moederlijn van Leijendekker. Althans uit de succesvolle fokkerij van de familie Leijendekker. En grootmoeder Janke Ina bracht 13 nakomelingen waarvan er maar liefst 9 sterren zijn verklaard. 195 Rindert Boet keer Hessel. Die 5 Rindert AL. Side bij Boet. De moeder is Anke. De staarmeer Scheid bij Hessel. De owner is J. Kleinstra uit Groningen. De breeder A. Leijendekker uit Witmarsum. De height of the width is 161 en a kinship from 18.1.
Nummer 196 staat er opgesteld. Ruben Utelijnen. Uit stam 46. Geboren op 17 april 2021. De vader is Jurre 495. En de moeder is Ulkje Utelijnen. Een stermerrie van Andries. Fokker en eigenaar is A. Mandenmaker en E.R. Hettinga. De grootmoeder Tjalien liep verdienstelijk in de regionale tuigsport, evenals haar halszus Jantine Utelijnen. Verderop vinden we landsvrouwen, sterpreferent en Tjirkje modelpreferent in de lijn van deze hengst. Nummer 196, Jurre keer Andries. Ruben Utelijnen, zaaid bij Jurre. De moeder is Ulkje Utelijnen, een staarmeer, zaaid bij Andries. Owner en breeder, A. Mandenmaker en E.R. Hettinga. The height of the width is 162 and a kinship from 70.9. ...197 is niet door naar de kooi, dus dan gaan we door naar nummer 198. Philip van den Sterrebos, geboren op 6 juni 2021, komt uit stam 74. De vader is Marcus 491 en de moeder is Pietertje van den Sterrebos, een stermerrie van Alwin. Fokker-eigenaar is H.P. Alink uit Beuningen. Heeft een schofthoogte van 1,67 meter en een verwantschap van 18,4. Dat 98, Philip van den Sterrebos, zaaid bij Marcus. De moeder is Pietertje van den Sterrebos, een staarmeer, zaaid bij Alwin. Owner en breeder H.P. Alink uit Beuningen. The height of the width is 167 and a kinship from 18.4.
Dan krijgen we nummer 199. Piet van Goldseehof. Geboren op 29 juni 2021. Komt uit stam 117. De vader van Piet is Waander 512. En de moeder is Djoeke van Kippenburg. Een kroon dubbel A-merrie van Marcus. De hengst is in eigendom en gefokt door Christian en Angelica Mangwert uit Nauders, Oostenrijk. Hij heeft een schofthoogte van 1,63 en een verwantschap van 17,9. Grootmoeder Elisabeth, model Sport dubbel A. Vader Andries werd als 3-jarige in Warga kampioen op de centrale keuring. Nummer 199, Piet van Goldseehof. Waander keer Marcus. Van Goldseehof. Side bij Waander. De moeder is Djoeke van Kippenburg. Een crown mare side bij Marcus. Owner en breeder Christian en Angelica Mangwet uit de Nauders. De eindigheid is 163. En een kinship van 17,9. Nummer 200, Sieboud AR. Geboren op 9 april 2021. Stam 28. De vader is Wieboud 511. De moeder is Meino 2 van Homar. Een ster dubbele A-merrie van Tjalle. En de fokker-eigenaar is Age Okkema en de familie R.S. Visser uit Burdaat. De stamboekhengsten Menne en Ulke komen uit dezelfde moederlijn. Is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 17,1. AR, zij bij Wieboud.
moeder is Marinau toe van de Homar. De Starmer. Tijd bij Challe. Owner en Briede Age Okkema. En family RS Visser uit Budaard. The height of the width is 167. The kinship from 70.1. De laatste van deze groep, maar nog niet de laatste in deze kooi. Er komen de andere hengsten nog even achteraan die voorheen wat onstuimig waren. Die krijgen zo nog een herkansing. En die doen we even bij deze groep in dus. Voordat we deze groep gaan behandelen doen we eerst de andere en die lopen gewoon in die groep mee. 201, Popke van der Hoven. Geboren op 1 april 2021. Komt uit stam 70. De vader is Wieboud. De moeder is Lieske van der Welle. Een sterpreferent prestatie Mary van Jasper. Fokker is El Bierma van der Velde uit Donjum. En de eigenaar is Pieter Okkema uit Witmarsum. Heeft een verwantschap van 17,1 en is gemeten op 1,62 meter. De stamboekhengst Rommert 498 is een halfbroer van deze hengst.
number 201. Popke van der Hoven. Side bij Wieboud. De mother is Lieske van der Welle. Een ster preferent prestatiemerrie van Jasper. Side bij Jasper. Fokker is L. Bierma van der Velde uit Donjem. De owner is P. Okkema uit Witmarsum. The height of the width is 162. And a kinship from 17.1. En dan zien we nog even weer terug. Nummer 180, Richard uit de Westreen. De jonge Wieboud uit Wikke. Van Kamminga uit Westreen. Met schofhoogte van 1,61. En een vondschap van 16,9.
En dan krijgen we nog een keer nummer 186 terug in de kooi. Rohan T. komt uit stam 2. Geboren op 25 maart 2021. Is gemeten op 1,67 meter en een verwantschap van 17. De vader is Wieboud, de moeder is Fiona T. Jonge Andries. Fokker-eigenaar Tuinstra uit Noordwijk, Groningen. Side bij Wieboud. De moeder is Fiona T. Crown Double A-mare van de side bij Andries. Owner en breeder H. Tuinstra, Noordwijk. De height of the weight is 167 en kinship from 17%. Nummer 186 kan naar nakeuring en dit is niet te beoordelen.
En dan krijgen we de laatste voor deze ochtend in de kooi. Het kan net. Het is bijna klokslag 12 uur. Nummer 187, Ritske van Oosterijn. Geboren op 1 april 2021, komt uit stam 99. De vader is Wieboud 511 en de moeder is Saapke van de Mitsheide, een stermerrie van Rindert. Fokker-eigenaar T. Langhout uit Bos uit Welsrip. Heeft een schofthoogte van 1,59 en een verwantschap van 17,2. Van de Oosterijn. Zij bij Wieboud. De moeder is Saapke van de Mitsheide. Een staarmee zij bij Rindert. Owner en breeder Langhout Bos uit Welsrip. De height of the weight is 159 and a kinship from 17.2. Dit was de laatste en dan gaan we de groep 4 rond laten stappen. De laatste vanochtend. Daarna gaan we pauze houden. Maar eerst wachten we even de uitslag af van deze groep 4 in de kooi.
eigenlijk, ja. En de groepen hebben we weer compleet in de kooi. 8 stuks. Houdt voldoende afstand. Want we willen absoluut geen ongelukken. De laatste groep, wat ik aangaf voor de pauze. En daarna gaan we vanmiddag weer verder op de straat met 4 groepen en daarna weer in de kooi. Maar eerst wachten we de uitslag van deze groep af. Onze laatste groep voor de pauze. De bodem is goed omgeploegd. We kunnen nu weer verder met nummer 195. Een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft voldoende halslengte, ietsje onderhals. Is wat horizontaal in die hals. Heeft een licht steil schouder. In de bovenlijn zou je ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar erg hellend. Voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. In stap is hij voldoende ruim, maar mist daar wel in wat kracht. In draf is hij voldoende opwaarts en mag hij wat meer souplesse hebben en wat meer in de oprichting. De glap blijft wat neerwaarts, voldoende ruim gesprongen. Wordt vandaag geen ster en gaat ook niet door. Nummer 196, een paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die ook iets horizontaal is. Heeft wat onderhals. Het schouder is voldoende van ligging. In de bovenlijn, vooral de rug, zou iets sterker mogen zijn. Kruislendenpartij is wat strak. De kruis is voldoende van lengte. En het achterbeen is iets sabelbenig. Het paard is ook licht hol in het voorbeen en iets week gecoacht. De stap is ruim en goed door het lichaam gestapt. In draf is hij voldoende gedragen, heeft hij ook voldoende buiging, maar mag hij wat opwaarts draven. In galop mag hij wat meer bergop en is hij voldoende ruim gesprongen. Wordt vandaag geen ster, gaat niet door.
Nummer 198 wordt ster en gaat door. Nummer 199 wordt ster en gaat door. Nummer 200. Het paard is voldoende edel in zijn hoofd, heeft een lange hals die goed geplaatst is. Ietsje stuil in het schouder. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Kruislendenpartij zou ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte ietsje hellend. Het achterbeen is licht sabelbenig. Het beenwerk zou in het voorbeen is hij wat week gekoot. De stap en zou je ook correcter in het voorbeen moeten zijn. De stap is wat beperkt en mag ruimer. In draf heeft hij voldoende buiging, mag hij wat meer bergop. In galop is hij voldoende opwaarts en is hij ook voldoende ruim gesprongen. Het paard wordt vandaag geen ster en gaat niet door. Nummer 201. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is iets zwaar in die hoofd-halsverbinding. Ook iets zwaar in die hals, wat diep uit de borst. Bovenlijn is voldoende sterk. Kruis is wat rond en wat hellend. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. En ook in de kwaliteit beenwerk zou iets droger en iets harder kunnen zijn. De stap is voldoende ruim en ook voldoende door het lichaam gestapt. In draf blijft hij wat neerwaarts, mag hij meer te dragen. In galop, ook daar in die gang blijft hij wat neerwaarts en zou ook iets ruimer mogen springen. Wordt vandaag geen ster en gaat ook niet door. Dan krijgen we de wat drukkere jongens. Nummer 180 is voldoende edel in zijn hoofd en gaat door, wordt ster. Dat geldt ook voor nummer 187, gaat door en wordt ster. ...198, 199, 180 en 187 zijn door naar Leeuwarden, naar de tweede bezichtiging. We houden het programma even aan om 1 uur weer te beginnen. Dat is over 3 kwartier. Mochten de hengsten voor die tijd al klaarstaan en zijn de hengsten en trainingsstallen allemaal aanwezig, dan kunnen we misschien een kwartiertje eerder starten om 1:15. Maar dat doen we eerst in overleg met de trainingsstallen. En anders starten we gewoon om 1 uur. En anders hoort u of het anders gaat worden. ...180 en 187 goes to the second viewing in Leeuwarden.
En inmiddels is het klokslag 1 uur en gaan we starten op de straat. Vanmiddag 4 groepen. Daarna gaan we die 4 groepen natuurlijk weer terugzien in de kooi, maar we gaan ze eerst op de 1 voor 1 op de straat zien. Nummer 203 zal de eerste zijn en staat in de vooropstelling. Wordt daar gelinieerd en zal zo richting de kooi gaan, of richting de straat gaan. En dan gaan we weer beginnen met nummer 203, Reitse van der Polen. Komt uit stam 103, is van 7 februari 2021. De vader van deze hengst is Waander 512. En de moeder is Afke van der Polen, een stemmerie van Uldrik. Fokker PM, Annema Hoekstra uit Hoornsterswaag. En in eigendom van stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Drachten. De hengst heeft een stokmaat van 1,66 meter en een verwantschap van 17,5. Nummer 203, Reitse van der Polen, zijt bij Waander. De moeder is Afke van der Polen, een staarmare zijt bij Uldrik. De owner is stoeterij Visser. En Mrs. Veurink, Drachten. De breeder is PM Annema Hoekstra Hoornsterswaag. The height of the width is 166 and a kinship from 17,5. Dan krijgen we nummer 204, Romke van de Rebohoeve.
Geboren op 15 mei 2021. Komt uit stam 120. De vader is Johannes 484. En de moeder is Witske Kuhne van de Arebo-Hoeve. Een stemmerie van Hette. De fokker is R. Arends uit Bijlen. De eigenaar is HNF van Rossum uit Maren-Kessel. Romke is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,2. ...204 Romke van de Arebo-Hoeve, saaid bij Johannes. De moeder is Witske Kuhne van de Arebo-Hoeve, een staarmer saaid bij Hette. De breeder is R. Arends uit Bijlen. En de owner HNF van Rossum uit Maren-Kessel. De height of the width is 162 en een kinship van 18,2. ...205 staat voor de jury. Mooi boy van de Zomerstaten. Komt uit stam 40. Geboren op 16 juni 2020. De vader is Marcus 491. En de moeder is Unia van Stallinde. Een sterrenmerrie van Duitsen. Fokker-eigenaar Zomerstaten BV Mijnsherensland. Heeft een verwantschap van 17,4... en een schofthoogte van 1,62 meter. Zomerstaten saaid bij Marcus. De moeder is Unia van Stallinde. Een staarmer saaid bij Duitsen. Owner en breeder Zomerstaten BV Mijnsherensland. De height of the width is 162 en een kinship van 17,4.
206 is niet aanwezig. Dan gaan we naar 207. Rijn van Meersvliet. Geboren op 2 maart 2021. Komt uit stam 12. De vader is Marcus 491. De moeder is Welmoed van de Poel. Een stemmerrie van Tjalle. De fokker is H. Brandsma uit Blauwhuis. En de eigenaar is G. Hol uit Lunteren. Rijn is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 18,3. Nummer 207, Rijn van Meervliet. Side bij Marcus. De moeder is Welmoed van de Poel. Een staarmare side bij Tjalle. De owner is G. Hol Lunteren en de breeder H. Brandsma Blauwhuis. De height of the weight is 160 en de kinship from 80.3. ...209 staat opgesteld voor de jury. Quinn van Prijs. Komt uit stam 36. Is geboren op 26 februari 2021. De vader is Waander 512. En de moeder is Boukje van Beritsum. En dat is een stermerrie van Johannes. De fokker is Thomas Prijs uit Kevelaar. En de eigenaar is Stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Vuring uit Drachten. De hengst is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 17,9. ...209, Quinn van Prijs. Side bij Waander. De moeder is Boukje van Beritsum. Staarmare side bij Johannes. De breeder is Thomas Prijs uit Kevelaar. En de owner Stoeterij Friese Visser en Mrs. MCL Vuring uit Drachten. De height of the weight is 168 en een kinship from 17,9.
En dan stapt inmiddels alweer nummer 210 de straat op. Stefan Fieldhuis. Komt uit stam 65. Is geboren op 23 mei 2021. De vader is Teun, de moeder is Lotte van Fieldhuis. Een sterpreferente Mary van Dries. Fokker-eigenaar Wijnstra uit Marsum. Heeft een verwantschap van 18,3. En heeft een schofthoogte van 1,64 meter. Van het Fieldhuis. Zij bij Teun. De moeder is Lotte van het Fieldhuis. Sterpreferent. Zij bij Dries. Owner en breeder Wijnstra Marsum. The height of the winners 164 and a kinship from 18,3. En na 210 krijgen we nummer 211. Rossi uit Olle Kloosterveen. Stam 103. Geboren op 15 maart 2021. De vader is Marcus 491. De moeder is Alexia uit Olle Kloosterveen. Een stermerrie van Hessel. Fokker-eigenaar Gerda Oldenburger Wessels uit Hooghalen. Rossi heeft een schofthoogte van 1,65 meter en een verwantschap van 18,3. Rossi uit Old Kloosterveen. Zijt bij Marcus. De moeder is Alexia uit Olde Kloosterveen. Staarmeersaard bij Hessel. Owner en breeder Gerda Oldenburger Wessels Hooghalen. The height of the width is 165 and a kinship from 18,3.
212 is niet aanwezig. En dan gaan we naar 213. Ritske Hertje AB. Komt uit stam 2. Is geboren op 29/4/2021. De vader is Waanderen 512. En de moeder is Hertje Sierda B. Een stemmerie van Jisse. Gefokt bij Anneke Kuipers-Brouwer in Jelsum. En in eigendom van Brinker uit Lennestad 11. Heeft een schofthoogte van 1,70 meter en een verwantschap van 17,2. (213) Ritske Hertje. Side bij Waander. De moeder is Hertje Sierda B. Een staarmeisje bij Jisse. De breeder is Anneke Kuipers-Brouwer uit Jelsum. En de owner Brinker uit Lennestad 11. The height of the weight is 170 en de kinship 70,2. (215) Sico. Komt uit stam 12. Geboren op 18 april 2021. De vader is Tjebbe 500. En de moeder is Twera H. Een sterpreferentie van Fritse. De fokker is S. Hageman Buitenhuis uit Dalfsen. En de eigenaar is Jos van der Broek uit Horsen. Is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,9. Side bij Tjebbe. De moeder is Twera H. Een staarpreferent meer. Side bij Fritse. De owner is Jos van der Broek Horsen. De breeder S. Hageman Buitenhuis Dalsen. De high of the width is 160 en de kinship from 17,9.
En dan komt de nummer 216 de straat op. Stijn van Bungarten. Komt uit stam 50, is geboren op 5 mei 2021. De vader is Waander 512 en de moeder is Grootheid Boszorg, een ster dubbel Amerie van Pier. De fokker is Vanessa Bungarten uit Baar-Vrijlingen en de eigenaar is D. Heukeroot uit Staphorst. Is gemeten op 1,66 meter en een verwantschap van 17,4. Het 16 Stijn van Bungarten, zaait bij Waander. De moeder is Grootheid Boszorg, zaait bij Pier. De breeder is Vanessa Bungarten en de owner is D. Heukerot uit Staphorst. De height of the width is 166 en een kinship van 17,4. En dan krijgen we nummer 217 in de baan. Remco G.J. Komt uit stam 8. Geboren op 16 april 2021. De vader is Tjebbe 500. De moeder is Regina J.H., een stermerrie van Lolke. De fokker is G.J. van der Voort uit Blesdijken. En de eigenaar is M&P Tank uit Vragender. Remco is gemeten op 1,59 meter en heeft een verwantschap van 17,8. Van het 17 Remco G.J. zaait bij Tjebbe. De moeder is Regina J.H. een staarmer zaait bij Lolke. De owner is M&P Tank Vragender. De breeder G.J. van der Voort Blesdijken. The height of the width is 159 en a kinship from 17,8.
En 217 heeft de straat verlaten. Dan krijgen we nummer 218, Patser uit Olle Kloosterveen. Komt uit stam 28, geboren op 14/3/2021. De vader van deze hengst is Menne 496 en de moeder is Lisanne van het Skanswieke, een stemmerie van Tjalke. De fokker-eigenaar is Gerda Oldenburg Wessels uit Hooghalen. Patser is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 17,8. 218 Patser uit Olle Kloosterveen, Menne keer Tjalke, staat opgesteld op de straat. Patser uit Olle Kloosterveen, vader zijt bij Menne, de moeder is zijt bij Tjalke, owner en breeder Gerda Oldenburg Wessels Hooghalen. The height of the width is 167 and a kinship from 17,8. En dan komt 219 de straat op. Sjouke van Hilberalti. Stam 49, geboren op 9 april 2021. De vader is Teun 505. De moeder is Donna O. Een ster triple Amerie van Mijnze. Fokker-eigenaar is B. Veldhuizen uit Putten. De hengst is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,8. ...219, Sjouke van Hilberalti. Side bij Teun, de moeder is Donna O. Een star triple E meer, side bij Mijnze. Owner en breeder B. Veldhuizen Putten. The height of the width is 166 and a kinship from 17,8.
En dan krijgen we nummer 220 op de straat. Nummer 220, Sjors K. De vader van Sjors is Tjebbe, 500. Hij komt uit stam 110. Is geboren op 20 april 2021. De moeder is Fleur Jeldau K. Een stemmerrie van Beert. De fokker is H.J.M. Korten uit Weert. Eigenaar Jos van den Broek uit Horsen. Hij is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 18,2. Zijt bij Tjebbe, de moeder is Fleur Jeldau K. Een staarmeer zijt bij Beert. Breeder H.J.M. Kortenweert en de owner Jos van den Broek Horsen. The height of the weight is 168 and a kinship from 18.2. En dat was de presentatie van 220. Krijgen we 221 op de straat. ...221 Sabas van de Elsenerhof uit stam 74. Is geboren op 24 april 2021. De vader is Tjebbe 500. De moeder is Ernie van de Elsenerhof, een stemmerrie van Gerben. De fokker is B.C. Nijhoff uit Markelo en de eigenaar is A. Luttikhuizen uit Oldebroek. Of Kootwijkerbroek, sorry, excuus. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,9. Nummer 221, Sebastian van de Elsenerhof, Tjebbe keer Gerben. Van de Elsenerhof, Said bij Tjebbe. De moeder is Ernie van de Elsenerhof, Stamer Said bij Gerben. Breeder B.C. Nijhoff, Markelo en de owner A. Luttikhuizen uit Kootwijkerbroek. The high of the weight is 160 and a kinship from 17.9.
En dan komt de volgende alweer richting de straat, nummer 222. Nummer 222, Richie Rich, uit stam 47, geboren op 10 mei 2021. De vader is Waander, 512. De moeder is Annette, een stamboekmerrie van Gerben. Fokker-eigenaar, stoeterij Friese Visser uit Drachten. De hengst heeft een verwantschap van 16,9 en is gemeten op 1,67 meter. ...222, Richie Rich. Side bij Waander. De moeder is Annette. Een startboekmare side bij Gerben. Owner en breeder stoeterij Friese Visser in Drachten. The height of the weight is 167 and a kinship from 16,9. ...223 is niet aanwezig. Gaan we naar 224. Paken B van Heukerotshoeve. Komt uit stam 50. Is geboren op 6 april 2021. De vader is Waander, 512. En de moeder is Safira van het Hooihuis, een stermerrie van Hette. Fokker en eigenaar is D. Heukerot uit Staphorst. Heeft een stokmaat van 1,65 en een verwantschap van 17,8. Nummer 224. Paken Waander keer Hette. En die voor Paken van Heukerotshoeve. Side bij Waander. De moeder is Savira van het Hooihuis. Side bij Hette. Owner en breeder Heukerot Staphorst. The height of the weight is 165 and a kinship from 17,8.
225 Rick L. van de Weidemeren is inmiddels opgesteld voor de jury. Komt uit stam 35, geboren 2 mei 2021. De vader is Vonger, de moeder is Jit van het Viltzicht. Een stermerrie van Dries. De fokker is Lamme uit Loosdrecht en de eigenaren zijn M&P Tank uit Vragender. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,4. Van de Weidemeren, zaaid bij Vonger. De moeder is Jil van Viltzicht. Een staarmer zaaid bij Dries. De owner is M&P Tank uit Vragender. En de breeder Lamme uit Loosdrecht. De height of the width is 160 en een kinship van 17,4. En na 225 krijgen we nummer 226, Remco Franneke P. Komt uit stam 219, geboren op 24 maart 2021. De vader is Johannes 484 en de moeder is Franneke Nanneke P. Een stemmerrie van Hessel. Fokker is J. Peters uit Hogeloon en de eigenaar is Arno Thomassen uit Lunteren. Remco is gemeten op 1,63 meter en heeft een verwantschap van 18,5. Remco Franneke P. Zaaid bij Johannes. De moeder is Franneke Janneke P. Een staarmer zaaid bij Hessel. De owner is A. Thomassen Lunter. De breeder J. Peters Hogeloon. The height of the width is 163. En de kinship from 18,5.
Nummer 227 inmiddels op de straat. Simme van Twijtel. Komt uit stam 49. Is geboren op 10 mei 2021. De vader is Tjebbe 500 en de moeder is Matje van Twijtel. Een stermerrie uit Heinze. De fokker is L. Kromkamp uit Makkinga. En de eigenaar is T. Volmer uit Lunteren. Hij is gemeten op 1,59 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Van Twijtel. Saaid bij Tjebbe. De moeder is Matje van Twijtel. Een starmer saaid bij Heinze. De breeder L. Kromkamp Makkinga. En de owner T. Volmer uit Lunteren. De highest winners 159 en de kinship from 70,7. ...228 komt de straat op. Sidon W. Komt uit stam 2, geboren op 19/5/2021. De vader is Waander 512 en de moeder is Reza van der Stoven. Een stemmerie van Timon. De fokker is A. Wink uit Elahuizen en de eigenaren zijn Stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Drachten. De hengst is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,3. Sidon W. Saaid bij Waander. De moeder is Reza van der Stoven. Saaid bij Timon. De breeder A. Wink uit Elahuizen. En de owner Stoeterij Friese Visser en Mrs. MCL Veurink uit Drachten. De highest winners 164 en een kinship from 70,3.
En dan krijgen we de één na laatste voor vanmiddag op de straat. Salomo van Breuningswijk. Uit stam 11, geboren op 26/7/2021. De vader is Wander 512. De moeder is Heike I, een stemmerrie van Fabe. Fokker-eigenaar J. op de Hoek uit Tjerkgaast. Heeft een verwantschap van 16,6 en is gemeten op 1,60 meter. Number 230, Salomo van Breuningswijk. Side bij Wander, de moeder is Heike I. Een stamer, side bij Fabe. Owner en breeder J. op de Hoek Tjerkgaast. The height of the width is 160 and a kinship from 16,6. Dat was de presentatie van 230 en dan gaan we naar de laatste van deze middag op de straat. 231, Rinze van Bethlehem. Geboren op 28 mei 2021. Komt uit stam 47. De vader is Wander 512. De moeder is Itske van Bethlehem. Een stamboek A, Mary van Schauke. Fokker D. Visser de Vries en U. Visser uit Wiens. En de eigenaar is Toeterij Visser uit Drachten. De hengst is gemeten op 1,66 en heeft een verwantschap van 16,8. Rinze van Bethlehem. Side bij Wander. De moeder is Itske van Bethlehem. Een stadboekmeer. Side bij Schauke. De breeder is D. Visser de Vries en U. Visser Wiens. De owner is Toeterij Visser. Friese Visser uit Drachten. De height of the width is 166 and a kinship from 16,8.
En dat was de laatste op de straat. We gaan even een kleine pauze. Het is 2:15. Dan gaan we om 2:30, goed 2:30, gaan we weer verder. Even een kwartiertje, ruim een kwartiertje pauze.
De jury zit er weer klaar voor. De aandrijvers in de kooi zijn aanwezig. Het enige wat we dan nog missen, dat is natuurlijk een mooie Friese hengst. Maar die komt inmiddels ook binnenstappen. 203 komt binnen. Reitse van de Polen. Uit stam 103. Geboren op 7 februari 2021. De vader is Waander 512. En de moeder is Afke van de Polen, een ster Mary uit Uldrik. De fokker is PM Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag. En de eigenaren zijn Stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Drachten. De hengst heeft een verwantschap van 17,5 en hij is gemeten op 1,66 meter. Deze hengst werd als veulen kampioen op de fokdag het Frieske Greithinder. De entry, Reitse van de Polen. Side bij Waander, de moeder is Afke van de Polen. Star, side bij Uldrik. De breeder is PM Annema Hoekstra uit Hoornsterzwaag en de owner is Stoeterij Friese Visser. En Mrs. MCL Veurink uit Drachten. The height of the width is 166 and a kinship from 17,5. En inmiddels stap nummer 204 binnen. Romke van de Rebohoeve.
Komt uit stam 120, is geboren op 15 mei 2021. De vader van deze hengst is Johannes 484 en de moeder is Witske Kuhne van de Arebohoeve, een stemmerrie van Hette. Gefokt bij R. Arends in Bijlen en in de eigendom van H&F Rossum uit Maren-Kessel. Romke is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 18,2. De stamboekhengst Jimte 533 komt uit dezezelfde moederlijn. Van de Arebohoeve zaait bij Johannes. De moeder is Witske Kuhne van de Arebohoeve, een staar zaait bij Hette. De breeder R. Arendsbijlen en de owner H&F van Rossum uit Maren-Kessel. De huidige weer is 162 en de kinship van 80,2. En er komt 205 binnenstappen. Mooi boy van de Zomerstaten. Komt uit stam 40. Is geboren op 16 juni 2020. De vader is Marcus 491 en de moeder is Unia van Stal Linde. Een stemmerrie van Deutschen. De fokker-eigenaar is de Zomerstaten BV Mijns-Herensland. Als we dan in deze lijn verderop kijken, dan komen we natuurlijk in de Unia-statenlijn. En daar vinden we ook de moeder van de stamboekhengst, Djurt, de grootmoeder. Is gemeten op 1,62 meter en heeft een verwantschap van 17,4.
205 mooi boy, Marcus keer Deutschen. Zijde bij Marcus, de modder is Unia van stal Linde Stamer. Zijde bij Deutschen, owner en breeder. Zomerstaat de BV, Mijn Zeelandsland. The height of the winners 162 and the kinship 70.4. Nummer 205 komt in de laatste groep maar even terug. Even rustig maken. ...207 komt binnenstappen. Rijn van Meervliet. Komt uit stam 12. Is geboren op 2 maart 2021. Heeft een verwantschap van 18,3 en is gemeten op 1,60 meter. De vader van Rijn is Marcus 491 en de moeder is Welmoed van de Poel. Een stermerrie van Tjalke. Hij is gefokt bij H. Brandsma uit Blauwhuis. En hij is een eigendom van G. Hol uit Lunteren. In de afgelopen voorrijdagen werd Minze van de Pol aangewezen, een jonge Marcus. En die komt uit de grootmoeder van deze hengst. Nummer 207, Rijn van Meervliet, Marcus keer Tjalle. Bij Marcus, de moeder is Welmoed van de Poel. De staarmeer bij Tjalle. De owner is G. Hol Lunteren en de breeder H. Brandsma Blauwhuis. The height of the winners 160 and kinship from 80.3. Nummer 207 gaat naar de nakeuring, is niet helemaal rad.
208 is niet aanwezig. En dan krijgen we nummer 209. En dat is ook alweer de laatste in deze groep. Quinn van Prijs. Komt uit stam 36. Is geboren op 26 februari 2021. De vader is Waander 512. De moeder is Boukje van Belsum. Dat is een stermerrie van Johannes. De fokker is Thomas Prijs uit Kevelaar. En de eigenaar stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Drachten. Hij is gemeten op 1,68 meter en heeft een verwantschap van 17,9. Nummer 209, Waander keer Johannes. Van Prijs, Shire bij Waander. De moeder is Boukje van Belsen. We staan bij Shire bij Johannes. De owner is Toeterij Friese Visser en mevrouw Mrs. MCL Veuring Drachten. De breeder Thomas Prijs Kevelaar. The height of the weight is 168. And a kinship from 17,9. En dan krijgen we de eerste groep weer terug in de kooi. Een kleine groep, 3 hengsten. En de jury zal weer plaatsnemen in de kooi. En we gaan natuurlijk weer afwachten wat het resultaat wordt van deze hengsten.
Nummer 203. Ster en Door. Nummer 204. Ster en Door. Nummer 209. Ster en Door. Resultaat van de eerste groep in de kooi. 203, 204 en 209 gaan door naar de tweede bezichtiging. En gaan we dus waarschijnlijk terugzien tweede week in januari in Leeuwarden. En dan gaan we aanvangen met de tweede groep in de kooi. En als het goed is, krijgen we dan nummer 210 binnen. En inmiddels stapt ook 210 in de kooi Stef van het Fieldhoes. Stam 65, geboren op 23 mei 2021. De vader is Teun 505. De moeder is Lotte van het Fieldhoes. Een sterpreferente Mary van Dries. Fokker-eigenaar Wijnstra uit Marsum. Heeft een verwantschap van 18,3 en hij is gemeten op 1,64 meter. Twee halfbroers van deze hengst zijn al ooit eens aangewezen voor de voorrijdagen. En de kerstverse stamboekhengst Jeroen 535 komt uit dezezelfde moederlijn. Een moederlijn met veel preferent bloed. 210, Teun keer Dries. Side bij Teun. De moeder is Lotte van Fieldhoes, startpreferent. Side bij Dries. Owner en breeder Wijnstra uit Marsum.
The height of the weight is 164 and the kinship from 18.3. ...211 inmiddels in de baan. Rossi uit Olle Kloosterveen. Komt uit stam 103, geboren op 15 maart 2021. De vader is Marcus, 491 en de moeder is Alexia uit Olle Kloosterveen. Een stemmerrie van Hessel. Fokker-eigenaar Gerda Oldenburg Wessels uit Hooghalen. Hij is vanmiddag gemeten op 1,65 meter en heeft een verwantschap van 18,3. De stamboekhengst Arjen 417 komt uit dezezelfde moederlijn. Nummer 216, Rossi, Marcus keer Hessel. ...211, Rossi uit Olle Kloosterveen. Side bij Marcus. De moeder is Alexia uit Olle Kloosterveen. De staarmeer side bij Hessel. Owner en breeder Gerda Oldenburg Wessels uit Hooghalen. The height of the weight is 165 and a kinship from 80.3.
212 is niet aanwezig. Krijgen we 213 Ritske Hertje AB. Komt uit stam 2. Is geboren op 29 april 2021. De vader is Waander 512. En de moeder is Hertje Sierda B, een stemmerrie uit Jisse. Gefokt bij Anneke Kuipers-Brouwer uit Jelsum. En in eigendom van Brinker uit Lennestad. Heeft een verwantschap van 17,2 en heeft een schofthoogte van 1,70 meter. En als we dan de moederlijn natuurlijk kijken, dan kijken we verder naar Sierda, Eeldertje en Olga. Allemaal paarden met heel veel predicaten. Zowel modelpreferent als sterpreferent. AB, side bij Waander, de moeder is Hertje Sierda B, Staar side bij Jisse, de breeder A. Kuipers-Brouwer uit Jelsum en de owner Brinker uit Lennestad. De height of the wit is 117 en een kinship van 17,2. ...214 is niet aanwezig. Gaan we naar 215. Chico. Stam 12, geboren op 18 april 2021. De vader is Tjebbe 500. En de moeder is Twerre H. Een sterpreferente merrie van Fritse. De fokker is S. Hageman Buitenhuis uit Dalsen. En de eigenaar is Jos van der Broek uit Horsen. Is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 17,9. Een halfbroer van deze hengst, Ties H., een jonge Ulderik, liep al eens het centraal onderzoek. En volle broer Kjeld H., ook een jongetje hebben, werd als 3-jarige aangewezen voor de voorrijdagen. Nummer 215. Tjebbe keer Fritse. ...215 Chico. Side bij Tjebbe. De moeder is Twerre H. Staarpreferent side bij Fritse.
De breeder is S. Hageman Buitenhuis Dalsen en de owner Jos van der Broek uit Horsen. The height of the width is 160 and a kinship from 17.9. 215. En dan krijgen we de laatste in deze groep, 216. 217 is afwezig. Dus 216 komt in de baan. Stijn van Boengarten. Komt uit stamp 50. Boengarten. Komt uit stamp 50, geboren op 5 mei 2021. De vader is Wander 512. De moeder is Grootheid Boshorg. Ster AA Pier. De fokker is Vanessa Boengarten uit Baar Vrijlingen. En de eigenaar is Heukerot uit Staphorst. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 17,4. De grootmoeder van deze hengst is Aukje Boszorg model, preferent prestatie en bracht maar liefst 3 modelmerries, een kroonmerrie en 5 stermerries. En de stamboekhengst Standard. ...216 Stijn van Boengarten. Zij bij Wander, de moeder is Grootheid Boszorg. Star Meer, zij bij Pier. De breeder Vanessa Boengarten en de owner D. Heukerot uit Staphorst. The height of the width is 166 and a kinship from 17.4.
217 is er dus wel. Er was even een misverstandje over. 217 Remco GJ. Komt uit de stam 8, geboren 16/4/2021. De vader is Tjebbe 500, de moeder is Regina JH, een stermerrie van Lolke. De fokker is GJ van der Voort uit Blesdijken en de eigenaren zijn M&P Tank uit Vragender. Is gemeten op 1,59 en heeft een verwantschap van 17,8. ...217 Remco GJ, Said bij Tjebbe. De moeder is Regina JH, een staar met Said bij Lolke. Fokker GJ van der Voort, Blesdijken. Owner M&P Tank, Vragender. De height of the winners 159. En de kinship from 17,8. En Said bij GJ van der Voort uit Blesdijken. Dat was de presentatie van 217 en dan krijgen we deze groep weer compleet terug. En mogen weer stappend binnenkomen. We beginnen daarbij 210. ...211 hebben we dan binnen. Dan krijgen we 213, 215, 216 en 217. En dan hebben we de groep weer compleet. Houd afstand, we hebben alle ruimte. We zijn op dag 4 en gelukkig geen ongevallen gehad. Het blijven jonge paarden, het blijven jonge hengsten. Ze stappen mooi rond en de jury mag plaatsnemen midden in de kooi.
Nummer 210, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange hals die iets horizontaal is. Een iets stijlschouder. De rug is voldoende sterk. Het kruis is voldoende van lengte, maar wat hellend. Paard is licht sabelbenig. De stap was ruim en taktmatig. Goed door het lichaam gestapt. In draf vangt hij zichzelf wat in de ellebogen. Is hij wat traag en zou hij wat meer lichaamsgebruik mogen hebben. De galop houdt hij de rug wat vast en zou hij iets ruimer mogen springen. Wordt geen ster, gaat niet door. Nummer 211, een paard met veel rastypen, heeft een edelhoofd, heeft een verticale hals, een goed schuin schouder. De rug zou ietsje sterker mogen zijn, vooral de kruislendenpartij mag iets sterker aangesloten worden. Het kruis is voldoende van lengte, maar ook wat hellend. Het paard is ook licht sabelbenig. In stap zou je meer takt en wat ruimer mogen zijn. In draf mist hij wat souplesse en zou je meer mogen dragen. In galop mag je meer bergop en wat ruimer springen. Wordt vandaag geen ster en gaat niet door. Nummer 213. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een wat lange hals die wat diep uit de borst komt. Schuin schouder. In de rug zou het paard sterker mogen zijn. Kruislendenpartij is wat strak. Kruis is voldoende van lengte. Ietsje hellend. Het achterbeen is licht sabelbenig. Het voorbeen is licht hal. In stap mist het paard wat ruimte en is hij niet taktmatig. In draf blijft hij wat neerwaarts en mag hij meer te dragen komen. Ook de galop blijft wat neerwaarts en zou ruimer gesprongen mogen zijn. Wordt vandaag geen ster en gaat niet door. Nummer 215. Wordt ster en gaat door. Nummer 216. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een lange, iets zware hals die wat diep uit de borst komt. Een schuin schouder. In de rug zou je wat sterker mogen zijn. De lendenpartij is goed aangesloten. Het kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Beenwerk zou iets droger en iets harder mogen. De stap is kort en zou je ook wat meer takt mogen hebben. In draf is hij wat op de voorhand, mist hij wat souplesse en mag hij meer te dragen. De galop mag meer bergop en daarin mist hij wat souplesse. Gaat niet door en wordt ook niet ster vandaag. Nummer 217. Een paard met een voldoende edelhoofd, heeft veel front, ietsje onderhals, schuin schouder, voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. In stap heeft hij voldoende ruimte. Zou hij iets makkelijker door zijn lijf mogen stappen. In draf maakt hij veel front, legt het voorbeen goed uit. Maar komt achter niet te dragen en mist hij wat souplesse. De galop mag meer bergop en mag hij ook meer ruimer springen. Wordt vandaag ook niet ster en gaat niet door. Dat was de uitleg van deze groep. 215 gaat door naar Leeuwarden en zien we dan waarschijnlijk daar weer terug in de tweede bezichtiging. Chico Tjebbe keer Fritse. Fokkers-eigenaar, van harte gefeliciteerd.
218 komt binnenstappen. Patser uit Olde Kloosterveen. Stam 28. Geboren 14 maart 2021. De vader is Menne, 496. En de moeder is Lisanne van de Skanswieke. Een stermerrie van Tjalke. Fokker-eigenaar Gerda Oldenburg Wessels uit Hooghalen. Heeft een stokmaat van 1,67 en een verwantschap van 17,6. De stamboekhengsten Menne en Ilke komen ook uit deze moederlijn. 218 Patser Menne keer Tjalke. ...218 Patser uit Olle Kloosterveen. Zaaid bij Menne. De moeder is Lisanne van Skanswijk. Staarmeer zaaid bij Tjalke. Owner en breeder Gerda Oldenburg Wessels uit Hooghalen. De height of the width is 167. En a kinship from 17,8. ...219 Sjouke van Hilberalti. Uit stam 49. Geboren op 9 april 2021. De vader is Teun 505 en de moeder is Donna O. Ster triple A-merrie van Mijnze. Fokker-eigenaar B. Veldhuizen uit Putten. Heeft een schofthoogte van 1,66 en een verwantschap van 17,8.
En komt uit een hele goed fokkende lijn. Met veel preferent bloed. Sjouke van Hilberalti. Zijt bij Teun. De moeder is Donna O. Staat Triple E. Zijt bij Mijnze. Owner en breeder B. Veldhuizen Putten. The height of the width is 166 and a kinship from 17.8. En dan komt 220 richting de jury stappen. Sjors K. Stam 110, geboren op 20 april 2021. De vader is Tjebbe 500. De moeder is Fleur Jeldau K. Een stemmerrie van Beert. De fokker is H.J.M. Korten uit Weert. En de eigenaar is Jos van den Broek uit Horsen. Sjors is gemeten op 1,68 meter. En heeft een verwantschap van 18,2. Zijt bij Tjebbe. De moeder is Fleur Jeldau K. Een staarmer zijt bij Beert. De breeder H.J.M. Kortenweert. De owner Jos van den Broek uit Horsen. The height of the width is 168 and a kinship from 80.2.
En dan komt 222 binnenstappen. Richie Rits. Komt uit stam 47. Geboren op 10 mei 2021. De vader is Wander 512. En de moeder is Annette, een stamboekmerrie van Gerben. Fokker eigenaar stoeterij Friese Visser uit Drachten. Is gemeten op 1,67 meter en heeft een verwantschap van 16,9. De grootmoeder Sandra van Bartlehem is onder andere de moeder van de stamboekhengsten Omer en Wolter. ...222, Richie Rits, side bij Wander. De moeder is Annette, een studboekmer, side bij Gerben. Owner en breeder, stoeterij Friese Visser Drachten. The height of the width is 167 and a kinship from 16,9. En dan krijgen we de laatste in deze groep. 224 Paken B van Hukkertshoeve. Komt de stam 50. Is geboren op 6 april 2021. De vader is Wander 512. De moeder is Safira van het Hooihuis, een stemmerrie van Hette. Fokker-eigenaar is de heer D. Eukerot uit Staphorst. Heeft een schofthoogte van 1,65 meter en een verwantschap van 17,8.
224 Paken van de Heukershoeve. Side bij Waander, de modder is Safira van het Hooihuis. Een staarmer side bij Hette. Owner en breeder de Heukerot Staphorst. De heider to winners 165, a kinship from 17.8. En dan krijgen we de groep weer compleet terug met voorop 218, daarachter 219, 220. Als het goed is. 218, 219. 220. 222 en 224. En dan hebben we de groep weer compleet. De derde groep van vanmiddag. En de jury neemt weer plaats midden in de kooi. En dan gaan we weer horen welke van deze 5 misschien een doorverwijzing krijgen. Of alleen ster worden.
Nummer 218, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. Dan is hij in de bovenlijn erg strak. Het kruis is voldoende van lengte. En het achterbeen is licht sabelbenig. Het paard zou in stap iets meer tact mogen en iets meer ruimte. In draf legt hij het voorbeen goed uit, maar houdt hij de rug vast en komt hij niet te dragen. In galop mag hij meer bergop en ook daarin zou hij iets meer souplesse mogen hebben. Wordt vandaag geen ster en gaat ook niet door. Nummer 219. Paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Ietsje steil in het schouder. De bovenlijn is voldoende sterk. Kruis-lentepartij zou ietsje sterker aangesloten mogen zijn. Het kruis is wat kort en wat hellend. Paard is in de stap voldoende ruim, maar zou daar ook weer iets meer tact in mogen hebben. In draf blijft hij wat op de voorhand, is hij wat duwend. In galop is hij bergop en is hij ook goed ruim gesprongen. Paard wordt vandaag geen ster en gaat ook niet door. Nummer 220. Paard is voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een lange verticale hals. Goede schouderligging. De rug zou sterker mogen zijn en meer bespiering mogen hebben. Op de lendenpartij is hij voldoende sterk. Het kruis is lang, maar iets hellend. Paard is ook licht sabelbenig. In de stap is hij wat kort lang en zou hij meer tact mogen hebben. Het draf heeft wat een hoog ritme en mag iets meer tot gedragenheid komen. In galop mag hij wat ruimer en wat meer bergen opspringen. Paard wordt vandaag ook geen ster en gaat niet door. Nummer 222. Paard met een voldoende edel hoofd. Heeft een voldoende lange hals die wat zwaar en diep uit de borst komt. Heeft een schuin lang schouder. Ook in de bovenlijn zou het paard wat sterker mogen zijn. Kruis-lendenpartij zou iets meer aangesloten mogen zijn. Het kruis zou ook iets meer lengte mogen hebben. Is wel goed van ligging. Het paard is ook licht sabelbenig. In stap is hij voldoende ruim, maar zou het voorbeen iets meer weg moeten zitten. In draf heeft hij voldoende souplesse en lichaamsgebruik, maar mag hij wat meer te dragen. In galop moet hij meer bergen op. Paard wordt vandaag geen ster en gaat ook niet door. Nummer 224. Een paard met een voldoende edel hoofd. Heeft een voldoende lange hals die ook wat diep uit de borst komt met een lichte onderhals. Schouder ligt er goed in. Rug zou ietsje sterker mogen zijn. Het kruis zou ook iets meer lengte mogen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is voldoende ruim, maar mag meer door zijn lichaam en zou ook iets meer tact mogen hebben. In draf mag hij meer te dragen en heeft hij af en toe wat tactverlies. De galop is voldoende bergop, maar mag ruimer gesprongen worden. Gaat niet door en wordt ook geen ster.
2,25 staat inmiddels bijna opgesteld voor de jury. Rick L. van de Weidemeren komt uit stam 35, geboren op 2 mei 2021. De vader is Vonger 478 en de moeder is Jit van het Viltzicht. Is een stemmerrie van Dries. De fokker is Lamme uit Loosdrecht en de eigenaar is M&P Tank uit Vragender. 225. ...225 Rick van de Weidemeren. Saaid bij Vonger. De moeder is Jit van het Viltzicht. Staarmer saaid bij Dries. De owner is M&P Tank uit Vragender. En de breeder Lamme uit Loosdrecht. De height of the winners 160. En de kinship from 70.4.
226 is niet aanwezig. En dan hopen we dat we 227 in de baan krijgen. Daar komt nummer 227 aan. Simme van Twijtel. Komt uit stam 49. Is geboren op 10 mei 2021. En de vader is Tjebbe 500. De moeder is Matje van Twijtel. En dat is een ster-preferente merrie van Heinze. De fokker is El Kromkamp uit Makkinga. En de eigenaar is Tom Volmer uit Lunteren. Hij is gemeten op 1,59 meter en heeft een verwantschap van 17,7. Een halfbroer Wuberen, een jonge Alwin, werd al eens aangewezen voor het centraal onderzoek van deze hengst. ...227, Simme van Twijtel. Side by Tjebbe, de moeder is Matje van Twijtel. Een Stamer, side by Heinze. De breeder is El Kromkamp Makkinga en de owner T. Volmer uit Lunteren. De height of the width is 159 en een kinship van 70,7.
En dan stapt inmiddels nummer 228 richting de jury. Sidon W. Komt uit stam 2. Geboren op 19/5/2021. Is een jonge Waander, 512. De moeder is Reza van der Stoven, een stemmerrie van Timon. De fokker is A. Wink uit Elahuizen en de eigenaren zijn Stoeterij Friese Visser en mevrouw MCL Veurink uit Drachten. Hij is gemeten op 1,64 meter en heeft een verwantschap van 17,3. En als we natuurlijk stam 2 zeggen, dan zien we meteen daar de sterke fokkende lijn van Anneke Kuipers-Brouwer. Zaaid bij Waander. De moeder is Reza van der Stoven. Starmer Zaaid bij Timon. De breeder A. Wink Elahuizen en de owner Stoeterij Friese Visser en Mrs. MCL Veurink uit Drachten. De height of the winners 164 en een kinship van 70,3. Dan krijgen we 230 in de baan. Salomo van Breuningwijk. Uit stam 11. Hij is geboren op 26 juli 2021. De vader is Waander 512. De moeder is Heike I. Een stermerrie van Fabe. En de fokker-eigenaar is J. op de Hoek. Uit Tjerkgaast. Hij is gemeten op 1,60 meter en heeft een verwantschap van 16,6.
230, Salomo van Bruiningwijk. Side bij Waander, de modder is Heike I. En staan met side bij Fabe. Owner en breeder J op de hoek, Tjerkgaast. De height of the weight is 160. En een kinship from 16.6. ...231 staat opgesteld. De laatste, of de één na laatste vandaag. We krijgen zo nog eentje terug die vanmiddag wat onstuimig was. Maar eerst gaan we kijken naar 231, Rinze van Bartlehem. Komt uit stam 47, geboren op 28 mei 2021. De vader is Waander, 512 en de moeder is Ietske van Bartlehem. Een stamboek A. Merrie van Schauke. De fokker is D. Visser de Vries en U. Visser uit Wiens. En de eigenaar is Toeterij Friese Visser uit Drachten. Hij is gemeten op 1,66 meter en heeft een verwantschap van 16,8. De grootmoeder Sandra is onder andere de moeder van de stamboekhengsten Omer en Volter.
Rinse van Bartlehem, saaid bij Waander. De moeder is Itske van Bartlehem, saaid bij Sjouke. Brieder, D. Visser de Vries en U. Visser Wins. De owner Stoeterij Visser, de Friese Visser uit Drachten. De height of the wind is 166 en a kinship from 16.8. Dat was de presentatie van 231. En dan krijgen we nog even weer terug. In de vorige groep al geweest, 205. Mooi boy van Zomerstaten. De jonge Marcus uit Unia van Stal-Linde. Stermerrie van Deutschen. Fokker-eigenaar Zomerstaten BV, Mijnsherensland. Deze hengst is 1,62 gemeten vanmiddag en heeft een verwantschap van 17,4. Graag even allemaal rustig, dat de hengst zich in alle rust kan rondbewegen.
Dat was de presentatie van 205 en dan krijgen we de hele groep weer terug in de baan. De laatste groep van vandaag. De 4e dag van de eerste bezichtiging van de jonge Friese hengsten hier in Harig. Nog 2 dagen te gaan, vrijdag en zaterdag. 2/3 zit er bijna op. En vandaag hebben we inmiddels 15 hengsten ster en daarvan zijn er 14 door naar Leeuwarden. Nummer 225 wordt ster en gaat door. Nummer 227 wordt ster en gaat door. Nummer 228 is een paard met een edelhoofd. Heeft een voldoende lange hals die iets zwaar is en diep uit de borst komt. Een lichte onderhals heeft. Het schouder ligt er voldoende in. De rug zou ietsje sterker mogen zijn. Vooral kruis-lendenpartij mag hij sterker aangesloten zijn. Het kruis is wat hellend. Het paard zou ook iets meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. De stap zou iets ruimer mogen zijn en ook iets meer door zijn lijf mogen stappen. In draf mist hij wat ruggebruik en zou hij meer te dragen mogen komen. De galop is bergop en gemakkelijk door zijn lijf. Goede galop, maar gaat niet door en wordt ook niet ster.
Nummer 230 is nog een jong paard, is in juli geboren. Heeft daardoor nog wat, kan hij nog wat sterker worden, heeft zou wat meer krachten mogen hebben en is laagverwant. We willen hem graag nog even weer zien. Dus hij gaat wel door, maar geen ster nog. Nummer 231 is een paard met een edelhoofd. Heeft ook een verticale hals die goed geplaatst is. Schouder is schuin, maar in het middenstuk is hij wat gerekt. Zou hij ook wat sterker mogen zijn. Het kruis is voldoende van lengte. De stap was de beperkende factor nu deze keer. Een paard is een stap kort en zou daar taktmatiger in moeten zijn. Zou ook iets meer kwaliteit in het achterbeen kunnen hebben. De draf daarentegen was bergop. Heel goed achterbeengebruik, veel zweefmoment. In galop was hij ook bergop, maar zou hij ook iets ruimer mogen springen. Maar vanwege de stap wordt hij vandaag geen ster, gaat hij niet door. Nummer 205 was een beetje een onstuimige kerel. Heeft veel ras, een verticale hals, een schuin schouder, ook een voldoende sterke bovenlijn, wordt vandaag ook ster en gaat door. Dit was onze laatste groep. We zien u morgen weer terug. Dankjewel Piet. Jasper had dit volgens mij niet verwacht. Want meestal als we beginnen te praten dan... in ieder geval iedereen weer wel thuis. Kijk uit met de thuisreis. Ik weet niet of het buiten, hoe de weersomstandigheden zijn, of het glad is. En ook als u morgen weer komt, natuurlijk bent u van harte welkom. Maar kijk wel uit in verband met de weersomstandigheden. Iedereen wel thuis en misschien wel tot morgen.